laatste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het alcoholverbod dat sinds 1 december op Curaçao geldt voor de horeca en in de openbare ruimte geldt niet voor de toeristen in de hotels. Dat heeft minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina bevestigd. Hij heeft aangekondigd woensdag hier een ministeriële beschikking voor te tekenen. Hotels zijn dinsdagmiddag al van de wijziging op de hoogte gesteld. Vanuit de hotelsector was heel erg boos gereageerd op de aankondiging van de overheid dat bars, cafés, hotels en restaurants tussen 1 en 21 december geen alcohol mogen schenken. Nu mogen geregistreerde hotelgasten wel alcohol drinken. Ronnie Cornelis, het hoofd van de inspectiedienst van het ministerie van Economische Ontwikkeling, waarschuwt eigenaren van snacks en hun klanten om zich aan de regels te houden. Curaçao kent sinds 1 december een verbod op het drinken van alcohol in de openbare ruimte, maar veel snack-eigenaren schenken toch gewoon alcohol aan hun klanten, maar ze doen de drank in de soepbekers. Daarmee denken ze de controle te slim af te zijn. Dat zegt Ronnie Cornelis vandaag tegen de Extra. Volgens hem zal er streng tegen dergelijke praktijken worden opgetreden. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Op Curaçao is gisteren opnieuw een record aantal coronabesmettingen geregistreerd. Het gaat om 124 nieuwe gevallen en daarvoor zijn ruim 600 personen getest. In totaal zijn er nu 1305 personen op het eiland besmet. Maandag en dinsdag overleden in totaal 3 personen aan de gevolgen van corona. Het totaal aantal doden op Curaçao ligt nu op 7. 15 mensen zijn opgenomen in het ziekenhuis, waarvan 2 op de intensive care. Het vorige record werd vorige week donderdag bereikt en bedroeg toen 119 gevallen op 1 dag. Minister-president Eugène Ruggenaat heeft gisteren een beroep gedaan op het Curaçaose parlement om akkoord te gaan met de landsverordening uitzonderingstoestand. Deze omstreden landsverordening, die ook wel wordt omschreven als een noodwet, is gisteren uitvoerig besproken tijdens een vergadering in de Staten. Die begon 's ochtends en duurde tot 's avonds laat. De nieuwe noodwetgeving omvat wetten en regels die van kracht kunnen worden tijdens noodsituaties, zoals tijdens een pandemie, maar ook tijdens een oorlog. Het gaat om noodwetten die kant en klaar zijn om snel tijdens bijzondere situaties te kunnen worden gebruikt. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. De partij MFK blijft tegen de invoering van een noodwet. Dat bleek gisteren weer tijdens de behandeling in de Staten. Volgens Junior Carolina van de partij wil de regering de noodwet invoeren omdat ze daarmee de verkiezingen van maart 2021 niet door willen laten gaan. Volgens Junior Carolina geeft de noodwet de regering veel te veel macht en moet de wet daarom van tafel. Ultra Air, een nieuwe Colombiaanse luchtvaartmaatschappij, wil 7 dagen per week gaan vliegen tussen Colombia en Curaçao en Aruba. De maatschappij wil halverwege volgend jaar beginnen met de vluchten. Het gaat om vluchten tussen Medellín en Bogotá en Curaçao en Aruba. De maatschappij heeft zijn plannen gepresenteerd aan de Colombiaanse luchtvaartautoriteit. Volgens het Bonaireaanse eilandraadslid Esther Benabella is er sprake van een enorme overlast van illegale prostitutie op het eiland. Het gaat vooral om jonge vrouwen die zich prostitueren. In het bijzonder gaat het daarbij om vrouwen die uit Curaçao komen om zich aan te bieden op Bonaire. Het raadslid voor de UPB sprak hier maandag over tijdens een vergadering van de eilandsraad op Bonaire.
Extra heeft in haar editie van vandaag aandacht besteed aan de noodoproep van het raadslid. De krant benadrukt dat Bernabela, behalve eilandraadslid, ook huisarts is in de wijk Antriol. Een buurt waar veel sprake is van illegale prostitutie. In de praktijk heeft ze dan ook te maken met de gevolgen van deze situatie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.